Het is 5 uur. Goedemiddag en welkom bij Jood. Squalmierskip OSG Singeland in Drachten wil mooi een iPad als lesmiddel de terreur met mobiele telefoons tjingen. Uit landelijk onderzoek toch blikken dat het misbruik van mobiele telefoons in de klas al in nog maar toeneemt. Leerlingen steuren de lessen met sms-berichten en maken stiekeme opnames van pesterijen. OSG Singeland wil nou de sociale media inzetten om mobiele oorles te bestrijden. Een eigen iPad voor de leerlingen moet daarbij helpen. Daar zitten digitale leermiddelen op, daar kunnen ze maar werken, daar kunnen ze sommen maken. En dan is de discussie niet meer van het is verboden, het is de discussie van hoe kunnen we het optimaal gebruiken voor het onderwijs. Het is nog onduidelijk wanneer het alle bewoners van de Antillenflat in Ljouwert haar spul weer ha. Morgen wordt wel al uiteenzet met het leeghelje van de bovenste etage. De galerij van de 5e verdieping wordt Jood voor het hellen met grut materieel, zodat morgen het spul veilig door een verhuisbedrijf uit de Wenningen hellen worden kan. Bewoners zelfs kunnen er net bij wezen, want dat is te gevaarlijk. We starten van links naar rechts. Dan zijn er meerdere verhuizers dus actief op dat moment. En daarna gaan we naar de 4e etage. Ondertussen vindt ook het onderzoek naar de galerij van de 4e en vervolgens dan van de 3e etage plaats. En we zijn afhankelijk van die onderzoeken om te beoordelen welk tempo we kunnen voeren. Morgen hoopt het Woon Friesland te weten hoe veilig het is om de orenetages leeg te heljen en wanneer dat alle keer gebeuren kan. De bever ontdekt Friesland. Voor de tweede keer in 2 weken tijd is het best ontroffen in uw provincie. In Nationaal Park de Oude Veen binnen sporen van een bever voen en 2 weken lien water bij de vogelhelling in Oerterp een bever opvong die het bij lang war voen wie. Germ van den Burg van het Frieske Geer hoopt dat het best zijn plak waarom vindt in Friesland. Ik vermoed dat dit een mannetje is. En dan moet je maar afwachten. Maar misschien vindt er een vrouwtje hier en kan ze op zo'n manier een gezin maken. Dat weet je net. En dan bloeien ze? En dan heb je grote kans dat ze bloeien. Het gebied is er ideaal geschikt voor. De bever komt na alle gedachten nu Drenthe of Greenslaan. Daar binnen ze in 2008 uitzet. Er is geen toekomst meer voor wienenergie in Friesland. Dat zat het platform Dwarsemus in Friesland, waarbij 2/3 van de wienmoeneneigeners ontsletten is. Door het nieuwe coalitieakkoord van de provincie komt alles op slot te zitten. De provincie wil van alle losse wienmoeners af en wil ze onderbrengen in maar 2 clusters. Eén bij de Oosterdiek in Isselmar en één bij Jereveen. Volgens het platform is dat 4 te min. Het Friesk Strijdfestival in Ljouwert had dit weekend zo'n 80.000 bezoekers lutsen. En er binnen er wat minder als verliezen hier, maar dat hier vanzelfs ook te maken nooit minder waar. In de Ljouwerter binnenstad waren zo'n 300 vaststellingen op zo'n 40 locaties. De helpdiensten had dit weekend smoordruk heim met het opvisken van drinkelingen. In 10 gevallen kwamen watersporters in de problemen door de hudde wien. Er binnen geen mensen verwonnen rekken. Zo sloeg sneeuw bij Burgum een viskersbootje om, troch de hudde wien en moesten de helpdiensten snijden bij Heeg maar juist 3 keer in actie komen. Onder een van de middag moest de brandwacht 4 kajakkers bij de gasmer uit het water heljen. Ze wienen on leger walrekken. De politie adviseert het waterspotters de waterjochten goed in de gaten te houden als ze in een water opgaan. De ene keer zijn mensen prima uitgerust met zwemvesten. De andere keer is dat niet goed geregeld. Je zag voor de zaterdag ook dat mensen overvallen werden door de felheid van het weer eigenlijk op de middag. Dat valt dan toch tegen en dan ontstaan er dit soort incidenten. Jood had de politie op een nij met speurhoen zocht naar de vrouw van 24 jaar uit Arnhem die tonsdeel uw boord sloeg op de Slettemermar. De rest is waarom in Achlem Jood wordt er oprijden en nooit praat. Vooral de komst van Bill Clinton had indruk maken. Het is weer een gewone man die in Achlem al in de opromploegen op het Geertsveld herinner je nog aan de Grutte Achmea Conventie. Ik voor een soort Achlemus wie de komst van Bill Clinton het hichtepunt en dan vooral van koster Fouke Velzen die de oud-president in zijn kerken hier. Ik heb Bill Clinton in het kerkenhand. Ja, ik weer wat aan het oprommen en op een gegeven moment zit er samen in het kerken. Daar wist ik niks van. Ik ben nog maar op een foto kwam. Dat weer wel even een hectisch moment. Heb je net maar een praat? Ik heb net maar een praat. Ik zie over een beetje zo. Ik ken helaas geen Engels. Dus Inge van Achmea die had even een beetje vertolkt. Maar hij weer net zo praatsker. En dan ben we taal onder waarsverwachting. Joen en vannacht is het warm, restig en soel waar. Letter van het zuidwesten en westen nu een tal buien, maar kans op tonger.
Morgen bewolkt en eerst rein, middag droeg en in het watergebied kans op zinnen en het is morgen maximaal 16 graden. Dit weer Nijs in het kwad, meer Nijs zit er om 6 uur. Nou dadelijk Heer en Boppenslag. Nog een mooi dag verder.